Boa noite. Welcome back na Chasing Health. Meu nome é Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health fokus riba cuido e serviço aqui na Aruba. E por semana nos episódio tá donando outro tema que nós fokus correndo na que tá especializado em área e profissional na que tá trabalhando nas comunidade Aruba. Nós temos cara novo, nós temos Manon de Vries. Welkom Manon. Dank je. Se nós por lá Manon introduzir o mês na onde Manon tá trabalhando, então em que área Manon eigenlijk tá trabalhando? Ik traga 5 jaar in Aruba. Ik ben al wel langer specialist. Een hearing specialist voor 15 jaar in Nederland. Er was een vacature vrij in Aruba en ik denk, take my chance. Ja. En het is ook echt nodig op Aruba. Het is echt heel erg hard nodig. En het is echt heel erg fijn om het beroep ook hier uit te oefenen. Mensen zijn echt veel opener, veel geduldiger, veel rustiger. En het bevalt me echt supergoed. Ja. Op de Aruba One Happy Island. One Happy Island, ja. Maar om te kunnen beginnen, wat was de motivatie om eigenlijk deze vakarea te kunnen beginnen aan het werk? Ik was eigenlijk opticien. Dus ik zat in de brillen. En dat deed ik al toch wel 10 jaar. En toen kregen wij in Nederland de audicien, dus de hearing specialist erbij. En dat beroep, dat trok mij wel gelijk. Want je bent veel meer in contact met de mensen. En je bent veel meer bezig met de mens. En met de gezondheid ook. Ik bedoel, bril is leuk, maar dat is voor even, weet je, uitzoeken en dan ben je ze kwijt. En een hoortest en alles. Je bent veel meer bezig met de mens zelf en ook om ze beter te laten horen. Het zijn vaak ook oudere mensen en dat vind ik ook heel fijn. En ik wil ze gewoon ook wat teruggeven, weet je. De mensen hebben geen idee dat ze een gehoorverlies hebben. En als ze dan het apparaat inkrijgen, nou die gezichten, dat is iedere keer is het weer leuk en geweldig om te zien dat ze geluiden horen die ze gewoon echt jaren niet gehoord hebben. Ik heb daar een studie voor gevolgd natuurlijk. En geen dag spijt van gehad. Ik vind het echt super. Het is gewoon een super mooi beroep. Ja, en mensen te kunnen helpen, dat is ook prioriteit. Dat je gewoon blij maakt als iemand wel eindelijk de hulp kan krijgen die misschien ze niet vroeg hadden. Of gewoon een antwoord hebben van iets dat ze merken gewoon het leven van wat is dit eigenlijk? Hoe is het eigenlijk begonnen? En waar kan ik eigenlijk een professional kunnen krijgen van waar ik hulp kan krijgen? Ja. Dus, het is, weet je, mensen die slechthorend zijn, die hebben het vaak niet door. Dat is het. Meestal is het de omgeving, dus de kinderen of de partner. Want dat begint eigenlijk met de televisie die veel te hard staat. Toch verkeerde antwoorden geven, weet je, omdat ze het gewoon niet horen. Maar het belangrijkste wat voor mij is, dat mensen vaak met slecht horen, die gaan zich afzonderen. Omdat ze bang zijn dat ze wat verkeerd gaan zeggen. Weet je, ze houden zich stil, ze gaan niet meer naar verjaardagen, ze komen niet meer in de groepen. Dus eigenlijk vereenzamen ze. En dat is voor mij het belangrijkste, dat ik die mens weer tussen de mens krijg. Want als je ouder wordt, word je al eenzamer. Want iedereen om je heen of overlijdt, of de groep wordt kleiner. Dus het is echt heel belangrijk om er tussenin te blijven. Plus, het hangt aan het geestelijke ook vast. Heel veel hebben dat niet door, dat als je slecht hoort, dat je ook geestelijk heel erg achteruit gaat, want je communiceert niet meer. Ja. Dus je gaat in je eigen leven, je gaat in je eigen bubbel zitten, zeg maar. Je eigen droomwereld. En dan ga je heel snel achteruit. En dat is voor mij ook echt een hele belangrijke set. De isolatie-effect die iemand kan krijgen hierdoor. Ja. En in papiamento noemen we gewoon limitação de ouído van de mensen. Of pérdida de ouído. Wat betekent eigenlijk gewoon het verlies van iemands gehoor? Wat het betekent? Voor de mens zelf is het toch wel een heel groot stuk isolement ook. Maar ook toch dementie, Alzheimer, zit ook heel erg in die
in die tak. Ze hebben ook testen gedaan in Nederland daarvoor. Dat er dus ook wel heel veel mensen wat ze getest hebben met hoorapparaat en zonder hoorapparaat. En daar blijkt toch wel 80% meer Alzheimer en dementie voor te komen. Omdat je dus ook gewoon niet meer bezig bent met de buitenwereld. En het is wel echt een beperking. Ja. En daarom waarschuw ik ook eigenlijk niet de slechthorenden, maar de mensen eromheen. Dus echt de kinderen, de partner. Zoals je merkt dat iemand slechthorend wordt of niet meer reageert zoals je graag hebben wilt. Ja, dan moet je gewoon aan de bel trekken en een test doen. Ja. Dus ik denk voor mensen ook, voordat ze de test kunnen doen, het is eigenlijk een beetje van, ik hoor eigenlijk niet zo goed meer. Maar als ik naar een specialist ga, misschien zit ik van, het is echt waar. Mijn gehoor is een beetje achtergegaan. Wat moet ik nu doen? Het is een klein paniekmoment. Ja. Maar ook de feit dat jullie gewoon een service kunnen aanbieden aan deze persoon en gewoon helpen, dat geeft een gerust van toch, het is niet het einde van de wereld. Ik kan iets ermee doen, maar je moet eerst testen om te kunnen zien van hoe ver eigenlijk is het naar achteren gegaan in principe. Precies. Welke leeftijd komt dit vaak voor mensen? Op dit moment, weet je, het gehoor zit heel raar in elkaar. Je hebt natuurlijk de erfelijke factoren, dat het familieproblemen, dat is eigenlijk al vanaf de geboorte. Maar ook, vooral hier met geluid hebben we heel veel muziek, Itaduru, carnaval. Dat zijn ook dingetjes wat meespeelt. Het werken, weet je, bijvoorbeeld de Web, de Airport, de Elmar, langs de straat werken. Mensen hebben niet door hoeveel geluid dat er eigenlijk in het oor komt op dat moment. Ja. Dus die factoren zijn veel jonger natuurlijk, want die werken dan nog. Maar de gemiddelde leeftijd is toch wel 65 tot 70. Okay. Die dan ook echt merken dat ze achteruit gaan. En dat is echt de ouderdomslechthorendheid. Dus je hebt echt verschillende mensen, verschillende groepen, zeg maar, die een hoorapparaat nodig hebben. Dus dat verschilt echt. Ik heb ze van 0 tot 15 doe ik het liefst niet. Die gaan ook naar VEPO. Die hebben dus een logopedie. En dat vind ik echt heel belangrijk dat die daar ook, want dan krijgen ze ook controle op school en dat soort dingetjes. Dus, de leeftijd loopt echt van bij mij echt tussen de 25 tot 80, 85. Ja. Soms 90. Maar ik heb wel zoiets, als er gehoorverlies zit, kom eerder. Want heel veel mensen wachten veel te lang. Ze zijn bang. Dat is het enigste. De drempel is heel hoog, want ze willen niet ouder worden. Hè? Een hoorapparaat hoort toch bij het ouder worden. Ja. Maar hoe ouder dat je bent, hoe moeilijker dat het wordt om eraan te wennen. Dus het is echt heel belangrijk om veel eerder langs te komen. Want hoe eerder dat je beter hoort, hoe makkelijk dat je eraan went. De hersenen moeten ook weer wennen aan de geluiden. Maar ook om het een succes te laten worden. Ja. Ik kan van 85 iemand die echt heel slecht hoort, kan ik eigenlijk niks meer mee. En daar moeten ze ook van bewust zijn dat het echt belangrijk is dat je vroeg aan de bel trekt. Ja, en voor mensen, ik denk voor de oudere generaties ook, ze waren gewend misschien in constructiewerk of gewoon in de familie gewoon cultuur van schreeuwen, wat dan ook. Maar we hebben nu de nieuwe generaties, het is eigenlijk 25-plussers, ze zijn ook gewend van veel met oordopjes en gewoon leidend misschien omdat je wil gewoon mensen blokkeren en niks meer buiten horen, maar gewoon je zit op TikTok of op YouTube of muziek, gewoon op een hele, echt maximum niveau om te kunnen luisteren. Wat voor risico's is dat eigenlijk voor onze gehoor? Het risico is best groot. Het probleem is dat je het op dat moment niet merkt en je maakt het eigenlijk kapot voor later. Okay. Dus als ik alleen al naar het carnaval, I love carnaval in Aruba, but, als ik alleen al kijk naar de volume, ik heb het opgemeten. Er waren vrachtwagens bij met 110, 114 decibel. Als je weet dat de schade al vanaf 80 decibel, dat je al schade maakt aan je oren. Okay. En als je daar dan de hele dag achter die truck aan loopt, of in ieder geval 3-4 uur, dan breng je toch al aardig wat schade aan. Ja. Maar ook, ik heb bijvoorbeeld op de Airport, heb ik nu voor het eerst gehoorbeschermers aangemeten.
De web doe ik ook sinds kort. Dat zijn ook belangrijke beroepen die zich bewust moeten zijn dat ze tussen motoren zitten van 120, 130 decibel. Dat kan niet. Ze maken echt heel veel kapot. Maar er is nog heel veel te doen hier met ook de mensen aan de straat, zeg maar, die de hele dag langs die snelweg werken met machines die ook luid zijn. Ja, en ook de generatie jong met de dopjes in. Ja. Gelukkig hebben de telefoons tegenwoordig een blokkade, dat het niet harder kan. Weet je, dan de telefoons een waarschuwing geven van, nou ja, de volume is te hoog. Als je daar tegenaan zit, dan ben je te hoog. En vooral als je dat een aantal uur doet. En dat is wel... je moet je bewust zijn als je eigenlijk je hebt wel eens dat je uitgaat 's avonds en dan thuis komt en een zuis of een ruis in je oor hebt als je naar bed gaat. Dus niet alleen van de airco, maar van een overvloedige geluid van wat je in je oor hebt. Dan ben je eigenlijk al bezig om schade te krijgen. En die geluid kan ook blijven. En dat noemt zich tinnitus, dat is een heel ander verhaal. Maar dat hoort ook bij het gehoorverlies. Tinnitus hebben miljarden mensen, maar is ook echt dat is eigenlijk een piep of een ruis wat je de hele dag met je meedraagt. Dus je krijgt nooit geen rust in je hoofd. Wow. En daar kun je niks mee. Dus dan, Dat is gewoon van, je moet leren om je ermee kan leven gewoon als een daily. Je kunt je voorstellen als je in een stille ruimte zit. Normaal is het stil en dan hoor je piepend. De hele godsganselijke dag. En Komt dat vaak voor hier in Aruba ook? Ja, ik merk het de laatste tijd ook steeds meer. Maar dat is, weet je, het kan ook natuurlijk spontaan komen, want dat is het nadeel van tinnitus. Het kan ook door medicijnen komen, door hoge bloeddruk. Het zijn meerdere oorzaken waarom tinnitus voorkomt. Maar vaak, ik hoor het heel vaak. En mensen maken zich daar ook ongerust over. Dat is echt niet nodig, want sommigen denken dan dat ze of een tumor hebben in het hoofd of whatever. Dat is gelukkig niet het geval. Maar je moet wel rekening mee houden als het een aantal weken bij je is, dat het nooit weer weggaat. Dus je moet er wel mee leren leven. En dat is wel een heel zwaar ding soms. Ja. Oké. En ik kan me, voor de klanten die normaal bij u komt, misschien de ene van veel zijn ook wel anders en zijn ook kinderen. Maar komt gehoorproblemen vaker bij vrouwen of mannen? Of is er geen? Op dit moment meer bij mannen. Maar dat is ook de oudere generatie, moet ik zeggen. Die hebben natuurlijk bij de Largo gewerkt. En, en vroeger was er geen gehoorbeschermers. Dus die mensen hebben al... die mannen hebben veel schade. Maar de mannen zijn, sorry dat ik het moet zeggen, de eigenwijste. Dus die willen ze ook niet dragen. Die hebben zoiets van, het is allemaal niet nodig. En ik hoef mijn vrouw niet te horen. Het is gewoon part van oud zijn. Het hoeft niet. Exactly dat. En het is niet zo erg om mijn vrouw niet te horen, zo af en toe, weet je. Maar het is wel, maar vrouwen zijn ook wel. Maar dat heeft ook weer met de generatie daarvoor te maken. Het is toch ook weer dat erfelijke dingetje wat dan komt. Dus en sommige oren worden gewoon sneller oud. Dat kun je niet zeggen van tevoren. De ene begint al met 65 en de ander pas met 75. En sommigen krijgen nooit een hoorapparaat. Dus dat ligt ook echt wel aan de generatie waar je uitkomt, zeg maar. Ja. En ook bij vrouwen zijn we meer gewend om naar de dokter te gaan en bij specialisten. Dus we zijn een beetje meer actively involved in onze gezondheid. Maar mannen, het is van, nee, als het mijn dag is om te gaan, dan het is mijn dag. Ja, precies. Dus als vrouwen zijn van met de partners van nee, of met broeren, vrienden. Als je merkt iets van nee, je moet gewoon gaan controleren. Als je niet gaat controleren, dan val ik je lastig gewoon elke dag totdat je naar de dokter gaat. Dus het is gewoon iets dat gedurende verschillende gesprekken hier bij Chasing Health kunnen we hem ook merken bij de artsen. Ze zeggen nee, vrouwen komen vaker voor. Mannen zijn een beetje meer bang. Maar zodra ze komen zijn ze wel... ze willen meer informatie, maar je moet ook informatie meer accessible aan hun geven. Want misschien is het gewoon schaamte of het is gewoon van het is een beetje lastig om van mijn werk te vragen om even naar de arts te gaan of naar een specialist te gaan. Dus er zijn verschillende factoren waarom iemand, een vrouw of een man, niet naar hun controle kunnen gaan.
Ja, de meesten denken allemaal, ja goed, het klinkt allemaal heel, dat je een dokter bent. Heel specialisten zijn toch bang voor een dokter. En ik zeg altijd, voor mij hoef je niet bang te zijn. Ik ontbijt iedere morgen, ik bijt niet. Je kunt gewoon vrijblijvend een hoortest doen. Ja. En je krijgt een advies. En daar hoef je niks mee te doen. Niemand verplicht een hoorapparaat in de oren. Ze moeten het zelf willen. Want als je er zelf niet achter staat, dan draag je ze ook niet. Dus dan heeft het geen zin. Ja. En dan... maar ik vind het wel, weet je, mannen zijn ijdeler dan vrouwen. Dat is echt, ze willen gewoon niet een apparaatje achter de oren. Maar tegenwoordig zijn ze heel klein, je ziet ze bijna niet meer. En nogmaals, ook dat doet geen pijn. Het is juist het erbij horen. Ik vind veel erger dat als je in een groep zit en constant moet vragen, alblieft, huh? Wat? Wat heb je gezegd? Dat is veel erger en dan word je veel ouder gezien dan als je een apparaat draagt en gewoon met de groep mee kunt praten. Dat vind ik veel belangrijker. Ja, maar dat beseffen ze zich niet. Ja. En voor mensen die misschien meer vragen willen stellen of een bepaalde gehoorissues hebben, hoe kunnen ze naar de specialist komen? Moet het via een huisarts of kunnen ze gewoon binnenlopen? Nou, in principe is het gewoon bellen. Dat is het makkelijkste om een afspraak te maken of WhatsApp. Kun je ook altijd vinden op de site natuurlijk. Het is een heel makkelijk nummer, is 290 2020 of 690 2020 uit mijn hoofd. Maar het is echt heel makkelijk, gewoon een afspraak maken. En het is, de meting op zich duurt 5 minuutjes. Okay. En dan heb ik eigenlijk al een antwoord. En, en als ze meer informatie willen over een hoorapparaat of zo, dan kunnen ze altijd bellen. En ze kunnen vragen stellen, ze kunnen langskomen. Want in de winkel weten ze natuurlijk ook wel hoe het allemaal gaat. Het wordt ook vergoed door AZV. Dat is ook een heel belangrijk dingetje. Dus heel veel mensen denken, maar ik heb geen geld, ik heb een klein pensioen. Wij hebben een basistoestel die vergoed wordt door de AZV. En ze betalen dan eigenlijk alleen maar voor de batterijtjes. Dus dat, En het is tegenwoordig koppelbaar met een mobiele telefoon. Dat is ook een vooruitgang. Simplified service. Ja, alles is Bluetooth tegenwoordig. Dus dat is ook heel makkelijk. Je kunt zelf de volume veranderen, een ander programma. Het is echt een modern ding op dit moment. Ja. Oplaadbaar hebben we ook nog, maar... Ja, dat zijn wel dingetjes wat dan extra betaald moet worden. Maar die info kunnen ze allemaal krijgen in de winkel. Ja. En hoe zit eigenlijk de test in principe? Want ik kan me voorstellen dat mensen denken van... maar zal de test eigenlijk pijn doen? 5 minuten, het is kort tijd, dus het neemt niet zoveel tijd van je dag. Maar wat moet die persoon doen? Zitten ze gewoon... gewoon op een stoel? Is het met een grote machine bij hun? Is het met een headpiece? Of hoe is het eigenlijk? Nou, in principe begin ik altijd eerst om in de oren te kijken natuurlijk. Want er kan ook wat in de oren zitten, een propje of whatever. Ja. En daarna gaan ze de cabine in. Dat is gewoon een afgesloten kastje met een raam erin. Dus mensen met claustrofobie hebben ook geen problemen. En daar krijg je een grote hoofdtelefoon op. En je krijgt pieptoontjes te horen. Allemaal verschillende hoogtes, verschillende frequenties. En elke keer als ze dus een pieptoontje horen, dan moeten ze op een knop drukken. Nou, en uiteindelijk, na 5 minuten, dan heb ik de test. Als er iets anders aan de hand is, want dat kan natuurlijk ook, er kan medisch wat aan de hand zijn, dan doe ik meerdere testen. Dan heb ik nog ze noemen dat in Nederland dan een beengeleiding. Dan krijg je een blokje achter je oor. En die maakt ook trilgeluiden. Dus dat is om te kijken of het binnenoor goed functioneert. En dan kunnen we ook nog eventueel een spraaktest doen. Dus dat is om te kijken hoe het geluid nog aankomt bij de hersenen. Om gesprekken te volgen, zeg maar. En als ik dat uitgebreid moet doen, dan ben ik iets langer bezig. Maar in principe is 5 minuten meer dan voldoende om te laten zien van, het is goed of niet goed. Ja. En dan nogmaals, dan krijg je gewoon een advies. En dan kun je eigenlijk zelf beslissen wat de klant zelf wil, weet je. Om er wat mee te doen of er niet wat mee te doen. Dus Oké, en normaal bijvoorbeeld in die cabine, wanneer de test wordt gedaan, wordt het bijvoorbeeld de linkeroor, de rechteroor, of het is gewoon een centrale geluid en
we'll figure it out welke oor. Nee, ik begin eigenlijk altijd, de meeste mensen die weten wel welk oor slechter is of niet. En dan begin ik eigenlijk altijd aan het goede oor en dan het slechte oor. Okay. En als ze het niet zeker weten, dan begin ik echt alleen aan de rechterkant en dan aan de linkerkant. Dus nee, ik geef echt aan wat ze moeten doen. En nogmaals, het is niet eng, het doet geen pijn. Gewoon... Ja, easy. Ja, mensen zijn alleen gewoon een beetje bang voor wat ze niet weten. Ja, precies. Dus het is een standaard fear van de meeste mensen. Ja. Dus nee, ik kan me ook voorstellen dat gewoon... het is gewoon 5 minuten en het is best wel een simpel test, kan ik ook begrijpen. Dus iemand die misschien vrees hiervan heeft, dat je weet niet precies welke oor het is, ook gewoon ga maar gewoon bij de specialist... Test het gewoon even. Heb je bepaalde vragen ook? Het is gewoon een kwestie van vragen. De informatie wordt daar gegeven ook. Ja. Dus mensen die misschien na bepaalde tijd de gehoorverlies wat erger wordt het om de zoveel maanden of zoveel jaren een extra evaluatie gedaan of een extra controle? Ja, het is zo dat ik dan die test doe. Als een klant een hoorapparaat wil, dan heb ik een verwijsbrief nodig van de huisarts, dan wel. Dus voor de afspraak hoeft het niet, maar wel na die tijd. Maar dat kan ik ook op een brief zetten en die ik dan meegeef wel voor de klant. En als ze dan uiteindelijk een hoorapparaat krijgen... Meestal doe ik na 3 weken weer een controle om gewoon te checken van, draagt de klant ze? Vindt de klant het volume fijn? Of moet ik hem nog ietsjes bijstellen? En daarna laat ik ze ook los. Dan moet de klant zelf beslissen. Maar als er wat problemen zijn, dan kunnen ze langskomen natuurlijk, altijd. De winkel is 6 dagen in de week open, dus dat is geen probleem. En dan meestal na 3-4 jaar, dan merk je weer dat ze weer opnieuw beginnen met alblief. En problemen krijgen. En dan wordt het een kwestie van nameten. Dan kan ik de apparaten bijstellen. En na 5 jaar krijgen ze weer nieuw van de AZV. En dan, meestal zijn de apparaten op dit moment echt op, helaas. We hebben natuurlijk met warmte te doen. Mensen transpireren veel. Dus de apparaatjes gaan echt niet langer meer dan 5 jaar op dit moment. We hebben wel oplaadbare toestellen. Die zijn gesloten, zeg maar. Die gaan iets langer mee. Maar ook daarvan gaat de accu verminderen. Dat merk je ook met je telefoon bijvoorbeeld. Dat die wordt ook na een aantal jaren minder qua oplaadbaar. Dus 5 jaar is wel echt de max wat een apparaat volhoudt. Per machines, ja. En iemand die, ze komen bij u, ze zeggen, ze willen wel een machine. Hoe moeten ze eigenlijk zorgen voor die machine? Is het de bedoeling dat ze gewoon gedurende de dag dragen en wanneer ze gaan slapen uitdoen? Hoe gaat de opladenproces? Het is eigenlijk de bedoeling. Het liefst heb ik dat de mensen ze hele dagen dragen natuurlijk. Van 's morgens tot 's avonds. De meeste mensen zijn daarin tegen ook weer dat ze minder vinden. Omdat het dan weer te veel geluid geeft soms. Want dat is het, hè. Een hoorapparaat geeft gewoon heel veel geluid. Maar dat is eigenlijk voor ons een normale geluid. Maar omdat je dat heel lang niet gehoord hebt, moet je daar dus wel heel erg aan wennen. Dus als je ze langer draagt gedurende de dag, dan is het ook prettiger om ze in te hebben. En dan wen je er ook veel makkelijker aan. In principe kunnen toestellen niet tegen water. Dus als je onder de douche gaat, dan moeten ze uit. En niet ermee gaan zwemmen? En niet meer gaan zwemmen, nee. Sommige zijn waterdicht, maar ik zeg altijd, mijne kunnen niet zwemmen, dus ze zinken. Dus dat is, dat gaat niet goed. En je hebt, en 's nachts moet je gewoon ze uitdoen. Dan heb je rust en dan hoef je die airco, die hoef je niet te horen. De batterijtjes moet je dan openzetten, tenminste als het geen oplaadsysteem is. Als je batterijtjes hebt, want de machine die blijft gewoon doorwerken als je het apparaatje dicht hebt, zeg maar, het batterijlaadje. En als er een oplaadbare is, dan wordt die in de charger gezet. Dan charge die 's nachts en dan kun je hem de volgende dag weer indoen. Het dopje wat in de oren
gaat, moet ook schoongemaakt worden. Want daar zit een filter in, zeg maar, die moet schoon blijven. Maar als die zich vult met oorsmeer, want iedereen heeft oorsmeer, dan doet hij het ook niet meer, zeg maar. Maar ook die uitleg, die krijg je van mij allemaal als je ze dus ophaalt. Het duurt vaak een uur om ze om toch uit te leggen hoe je ze in moet doen, en hoe je de onderhoudt. Hoe de opladenproces is. Echt gewoon een goede voorbeeld. Ja, en de mobiele telefoon, hoe je die koppelt. En het klinkt allemaal heel ingewikkeld, maar het is echt heel simpel. En ik neem daar ook echt de tijd voor, zeg maar. Ja, ik denk normaal bijvoorbeeld met mensen van een oudere leeftijd, ze willen gewoon visueel gewoon leren. Ja. En hebben jullie video's hiervan gemaakt op de social media van de specialist of op de website, die mensen misschien die het hebben vergeten, ze kunnen het terugzien, of mogen ze gewoon binnenkomen van, ja, ik was hier vorige maand, maar ik ben het vergeten. Ja. Mag dat? Dat mag altijd, ja, we zijn echt niet van het afraffelen en de service. Ik zeg altijd, de service is het belangrijkste, want een klant krijgen is niet zo moeilijk, maar een klant houden is veel moeilijker. En je mag altijd ten alle tijden langskomen. We zijn nu ook bezig met video's maken, inderdaad, om het toch op een separate page neer te zetten, dat de mensen terug kunnen kijken. We zijn ook bezig met briefjes maken, met toch wat mee te geven van hoe ga ik met een hoorapparaat om. En je krijgt natuurlijk ook een gebruiksaanwijzing erbij. Maar, maar de meeste mensen willen toch graag mond-op-mond reclame, of de mond-op-mond horen en zien, weet je. Gewoon, en dan zijn we altijd daar. Dan gewoon langskomen. Ik heb liever dat mensen te vaak komen, dan dat ze niet komen en ze niet dragen. Want ik zeg nogmaals, AZV vergoedt ze, maar het is voor AZV heel veel geld. Het is 1660 gulden wat ze vergoed krijgen, dus 830 gulden per stuk. Het is voor de AZV heel veel geld. Ja. En als je ze dan in de la legt, dan vind ik het jammer om de AZV geld te vragen, zeg maar. Ja, en ik kan me voorstellen, ook voor mensen misschien die hun ouders of hunzelf de machine hebben. Als je hebt een vrees dat misschien ga je vergeten, kan je gewoon altijd met iemand extra's meebrengen naar je afspraken. Dan kan die persoon gewoon met je meeluisteren en ook kijken van oké, dit is hoe het moet zijn. En inderdaad, in de toekomst hebben jullie ook de video's, die kunnen ze ook prima voorbeelden daarvan zien. Dan heb je genoeg informatie daarvan. En net als wat u ook zei, van nee, als het 1 keer is, 2 keer, kom maar gewoon even langs. Het is de bedoeling dat we service geven. Weet je, ik merk wel dat de Arubaanse bevolking niemand tot last wil zijn. Weet je? Ze denken heel snel, laat maar. Maar ik vind het juist belangrijk om het te doen en om die service achteraf ook te geven. Weet je, ik heb liever dat mensen nogmaals 10 keer langskomen voor niks, dan 1 keer niet, weet je. Maar dat druk ik ze allemaal wel op het hart, zo van terugkomen als je er problemen mee hebt. Ik vind dat echt heel belangrijk. Maar dat moet men nog leren hier. Ja. En u vertelde over, dus we hebben bijvoorbeeld net het carnaval, was veel geluid. We hebben ook campingseizoen, dus kamperen is iets dat we elke jaar doen. Ook gelukkig na de pandemie is ook dit mogelijk om nog een keer dit jaar te beginnen daarmee. We hebben ook zomer, heb je concerten en zo. Dus mensen zijn gewend. Voor de gevoel van de trillingen van de speaker willen ze dichtbij gaan staan. En ik kan me ook voorstellen voor mensen die als muzikant werken, die ze elke dag bijna, of elke weekend, in de lawaai zitten voor hun hobby of voor hun werk. Maar als we kijken over van preventie, gedurende de carnaval en soms ook gedurende kamperen, doen de ouders wel bij de kinderen die oordopjes. Sommige ouders doen het ook zelf. Ik zie tieners ook ermee de hele carnaval. En de fakels, ze hadden de oordopjes. Dus dat vond ik prima werk van verschillende organisaties die dat hebben gratis kunnen geven. Een paar was misschien $1 of zo. Maar wat moeten wij als gemeenschap van Aruba doen als preventie om mensen te kunnen helpen om geen gehoorverlies te kunnen hebben? Nou, ik ben heel eerlijk. Je kunt gehoorbeschermers uitdelen. Dat hebben we met carnaval ook gedaan, samen met de quota natuurlijk en de VEPO. En wij proberen er wel heel veel aan te doen. Ik heb zelf 3 keer meegelopen met verschillende parades om ze uit te delen. Maar je merkt dat mensen toch, de kinderen worden allemaal beschermd. Dat vind ik al prachtig om te zien. Ik ben daar ook heel erg blij mee. Maar jij bent als ouder voorbeeld. Ja.
Maar ik vind dat het eigenlijk al begint bij de carnaval zelf. Waarom moet die volume zo hoog? Waarom moet je lichaam trillen om de muziek te horen? Ja. Want de muziek wordt er niet mooier op. Ja. En als je lichaam trilt je trommelvlies ook. Dus dat zegt genoeg. Dan heb je eigenlijk al te veel. Maar om iedereen massaal aan de gehoorbeschermers te doen, ja, dat is bijna niet te doen. Ja. Dus ik zou zeggen, juist die carnavalsvereniging, doe die muziek naar beneden. En op de camping ook. Dan denk ik, je wilt een verzoenlijk gesprek met elkaar voeren. Waarom moet die volume zo hoog? Ja. Als ik alleen al kijk hier op de stranden naar Reflections of whatever. Ik ga ook uit. Maar dan kun je niet eens met elkaar praten zo hard dat muziek staat. Ja. Moet je tegen elkaar schreeuwen in principe. Ja, of je gaat heel dicht bij elkaar schreeuwen in de oren. Nou, het is eigenlijk allemaal een beetje dat ik denk, doe alles iets naar beneden. Maar dat is ook bioscoop, iets net idem dito. Alles is hier high. En dan kun je gehoorbeschermers aan laten meten. Okay. Dat is we hebben verschillende soorten. Je kunt gewoon de standaard, die we ook uitdelen met de carnaval. Je kunt zwemdoppen laten maken, die ook voor kinderen ook kunnen dienen als gehoorbeschermers. Maar je kunt ook gewoon gehoorbeschermers aan laten meten. Dus dat houdt in voor het werk. Of voor muziek beschermen, dus muzikanten. Ook mensen die misschien bij bedrijven werken, dat ze constant op de telefoon zitten, dan ook de volume niet zo hard is gedurende gesprekken, want dat geeft ook een soort van trilling effect. Ja. Als je de hele dag zo zit bij de telefoon. Ja, of met een oortje. Dat is ook, want daar krijg ik ook wel klachten over, dat ook niet helemaal, en dan heb je aan één oor gehoorverlies op een gegeven moment. Ook wel piloten bijvoorbeeld, hebben we ook, die hebben ook een headphone op. Ja, er zijn zoveel beroepen eigenlijk waar de volume te hard is. Ja. Maar daar kunnen we allemaal wat aan doen. Dat is allemaal aan te meten en de meeste bedrijven betalen daar gelukkig nu voor. Dus bijvoorbeeld de Web en de Airport. En die krijgen gewoon een gehoorbescherming met een filter. Dus dan kun je wel met elkaar praten. Maar je hoort gewoon de hoge volume wordt gemaskeerd. Dus die wordt gedempt, zeg maar. Ja. En dat is gewoon al een hele vooruitgang als we daarmee beginnen. Want die kunnen er niks aan doen. Die werken met de vliegtuigen. Of, Web die werkt met die grote motoren. Ja, die moeten gerepareerd worden. Anders hebben wij weer geen stroom. Ja, inderdaad. Dus maar dat is wel een vooruitgang. Ik meet ook ieder jaar Balashi. De groep Balashi. En die gaan ook heel erg achteruit met het gehoor. Helaas heb ik die nog niet zo ver kunnen krijgen dat ze bescherming hebben. Die hebben wel bescherming, maar niet de goede. Ja. Daar gaan we gewoon... Ja, we blijven bezig met toch het aanbieden van allerlei verschillende. Maar ook net wat je net ook zegt, de muzikanten. Ja, die staan ook naast boksen soms. Het is ook veel te hard. En die beginnen ook steeds meer met die earplugs. Ja. Dus dat is wel... we gaan wel vooruit. Maar het kan beter. Maar ik vind het zo belangrijk dat jullie gewoon gedurende de carnaval hadden meegelopen, samen met Kota inderdaad. Ja. En ook had ik ook gezien van bijvoorbeeld van de Rode Kruis, maar ook organisaties die in de carnaval waren, deden elke keer met security. Ook de security moest iets aan hun oor komen, maar ze duwen mensen gewoon, nee, ga eventjes naar achter, want ze weten dat het geluid best wel hard is. Ja. Maar ik vind het ook belangrijk dat mensen gewoon opletten. Kijk gewoon misschien wat voor soort werk je doet. Is het iets met veel geluid? Oké, wat zijn misschien de metingen die misschien belangrijk is? Misschien de specialisten ook bij bellen van, hey, luister, ik werk misschien als een politieagent. We hebben lawaai constant. Wat kunnen we ermee doen? Yeah. Met wie kunnen we praten? Is er mogelijkheid dat jullie gewoon langs kunnen komen en iedereen test hiermee? Wat zijn bepaalde informaties die misschien we moeten uitdelen met collega's hiermee die al jaren misschien gehoorprobleem hebben. Ja. Maar ook de informatie die jullie delen is ook zo belangrijk. En jullie maken het ook accessible aan de comuniteit. Omdat het is via de social media, via de website, dat mensen het gewoon elke keer gewoon bij de hand hebben. Dus ze kunnen
meer informatie krijgen in principe. Ja, dat is... maar je had wel een hele grote groep net te pakken, de politie. Ja. Die lopen met iedere parade mee. Ja, maar ik heb geen enkele politieagent met gehoorbeschermers gezien. Ja. En weet je, het is misschien niet stoer. Het ziet er misschien niet zo heel leuk uit. Maar ze zijn tegenwoordig heel mooi doorzichtig. Dus je ziet ze niet. Ja. Maar vooral als je al die parades mee moet lopen. Ja, ze kiezen er zelf niet voor. Hè. Ze zijn er voor ons. Ze zorgen ons veel voor de veiligheid van de mensen. Ja. Daarnaast om te zeggen nee, het is met lawaai. Of zie je ze ook langs met feesten van nee, jullie moeten een beetje met de volume. Maar jullie moeten ook voor jezelf ook zorgen dat je beschermd bent. Ja. Je geeft ons de veiligheid. Prima, we appreciate it, maar zorg ook voor jezelf. Ja, precies, vind ik heel belangrijk. Ja. Want ik heb er een aantal, de politie heb ik uitgedeeld. Zo van, maar ja, dit zijn niet de goede en niet de mooie... Dan heb je ook de neon gekleurde, dus misschien dat is niet cool. Past niet bij de pak, hè? Ja, misschien dat was het. We moeten een meertje kleur, meerdere kleuren misschien brengen. Ja. Maar één ding die we moeten ook delen is bijvoorbeeld van de leeftijden die... U zei ook van, oké, bij de VEPO heb je van 0 jaar, dus van een baby tot en met 25 jaar in principe. Ze moeten naar de VEPO gaan voor hun test? Ja, ik doe wel testen, zeg maar. Als soms dan heeft VEPO het te druk en dan willen ze eigenlijk iets sneller. Meestal heb ik wel eerder plek. Ja. Dan test ik wel van tevoren. Maar als ik het niet vertrouw, dan stuur ik ze alsnog door naar de VEPO. Omdat VEPO ook veel meer testen doet met kinderen. Mm-hmm. Maar ook logopedie in de praktijk heeft. Maar ja, ik bedoel, als ze de keuze maken om bij mij een hoorapparaat te bestellen, dan ben ik natuurlijk niet de broerste. Maar de jongere generatie, zeg maar tot 12, 13, dat ze echt op die lagere scholen zitten. Nee, die gaan maar gewoon lekker naar VEPO. Er is veel meer begeleiding bij en is ook beter. Ja. En ik denk voor mensen, om even te afsluiten, dat mensen die misschien vraag hebben hierover, als je de kans hebt om naar je huisarts te gaan om verwijsbrief te kunnen aanvragen en ook vertellen van oké, ik heb gehoorproblemen, ik merk het met mijn leeftijd of ik kies, of misschien is het mijn werk, vraag het even aan, krijg je verwijsbrief, dan kan je gewoon direct naar de specialist gaan. Maar ook misschien als je geen kans hebt om de huis en je wil gewoon direct naar de specialist, is gewoon via de website of gewoon bel, maak een afspraak en dan kun je ook regelen dat je de test kan doen. En het is 5 minuten alleen, dus wees niet bang, het is ook niet pijn. Nee. Dus, gewoon doen. Ja, maar Manon, echt super bedankt dat je bij ons meegekomen en ik weet zeker dat van mensen die misschien meer vragen willen stellen die ik vandaag niet heb behandeld, kunnen ze ook via de DM's aan ons geven of gewoon naar de specialist hierover vragen. Maar we weten zeker dat u gewoon volgende keer uitgenodigd zou worden om een beetje meer informatie hierover te delen. En misschien kunnen we die dag ook met VEPO erbij en dan kunnen we ook merken van verschillende specialistische werk en ook verschillende leeftijd wat jullie meer zien vaak komen in verschillende leeftijden en hoe kunnen we gewoon samen als een gemeenschap werken aan preventie van deze soort problemen die misschien wel niet zo erg moesten komen of wachten tot het te laat is om voor hulp te kunnen gaan vragen. Ja, precies dat. Nou, heel graag gedaan. Ik heb het met heel veel plezier gedaan. Ja. Sorry voor mijn Nederlands. Nee. Maar papimento is nog steeds niet mijn ding. Maar het begint. Nee. Maar ik vind het echt heel belangrijk. Ik ben ook heel blij dat ik uitgenodigd ben. Dus ik zou echt zeggen van als ze vragen hebben, ze mogen alles stellen. En ik kom met alle liefde en plezier weer terug hoor. Geen probleem. Seguro. Hopi, dankie. Patura persona nanku desea assim mais pergunta no lubida toma contato com de specialist en também bopo bij via een social media of na een website e pe persona nanku de edad un tique mais jovem maneira manon também explica lota ideal para você tomar contato também com FEPO com specialista dinge so di jovem também na ting serviço nang di chequeo di ouído pero também logopedis ne parte di habla. Pero também, bo por baina, bo doctor de casa, kuta bo cuido primário, ha si bo pergunta na inana, si bota bisa ku bota echt een problema de ouído, of bota wak sensação ku ouído tá baindo atrás, baina bo doctor de casa, pide bo verwijsbrief também, e bo propassa na de specialist nan também. Essa aqui deve estar Chasing Health, e nós luta para bossa seguinte via. Feliz noite.